Wolf loopt rond op Schouwen-Duiveland en doodt 5 schapen. Dat zijn gewoon onze kinderen. Dus ja, je doet er eigenlijk alles voor. En dan overkom je dit. En verder in deze Zeeland nu. Middelbaar onderwijs weer online. En Zeeuwse roeien gaat nog 1 keer voor het hoogste. Goedenavond. Grote schrik dit weekend toen er bij Scharendijken opeens een wolf over de weg liep. Het dier blijkt in de omgeving ook nog eens verschillende schapen te hebben doodgebeten. Al eerder werden 1 of meerdere wolven gezien op Tholen, maar dit weekend bewijst dat de wolf nu toch echt in Zeeland is, met meteen noodlottige gevolgen. Hij lag er al een aantal nachten wakker van en vanmorgen bleek dat terecht. Ik denk dat ik hem omdraai dat zijn buik helemaal open ligt. 2 van de schapen van Jeroen Niekerk uit Ouwerkerk overleefden het bezoek van de wolf niet. En dat doet pijn. Het zijn gewoon onze kinderen. Dus ja, je doet er eigenlijk alles voor. En dan overkom je dit. En het blijft voor Niekerk waarschijnlijk niet bij de dood van zijn dieren. De schapen die nog wel leven zijn drachtig en ook daarvoor kan het grote gevolgen hebben. Dan lammeren die schapen gewoon op natuurlijke wijze. Maar dan zitten er gemummificeerde lammetjes in. Die zijn dan zwart. En dat is het ergste wat je kan overkomen. Dat komt door de schrik en dat ze opgejut zijn. Henk Bruin uit Kruiningen denkt als voorzitter van de Zeeuwse Vereniging van Schapenhouders mee over oplossingen om aanvallen van de wolf te voorkomen. Afrasteren met stroom lijkt het meest logisch, maar dat is bewerkelijk. Dit is dus een traditionele afrastering die we wegzetten voor gewoon de schapen achter of binnen de afrastering te houden op zo'n perceel. En als je voor de wolven moet die 1,20 meter hoog zijn. Hier stappen ze zo overheen. Hier stappen ze zo overheen, dat zien ze niet eens. Daarom is de Zeeuwse Vereniging van Schapenhouders voor het weren van de wolf uit de provincie, ondanks dat het dier beschermd is. Ik ben ook wel voor de natuur en dat de natuur zijn loop moet hebben, maar een dier dat dan na 150 jaar weer terugkomt in Nederland, zou je zeggen van, die hoort daar gewoon niet thuis. Nu is mijn dilemma voor vannacht. Wat gaat er gebeuren? Hij kan terugkomen. Ja, en dus, wat ga je doen? Ja, de bijslapen is een grote vraag, maar daar moet ik nog heel goed over nadenken. Gelukkig voor Jeroen Niekerk bracht het afgelopen weekend met de geboorte van deze 2 lammetjes ook nog wat moois. Nu nog een manier om ze tegen de wolf te beschermen. Ja, aangeschoven hier is CDA-statenlid Anton Geluk. Meneer Geluk, uw fractie heeft 1,5 jaar geleden al een motie ingediend. Zo van jongens, de wolf komt eraan, we moeten erop voorbereid zijn. Nou, daar is die dan, hè? Zijn we erop voorbereid? We zijn nu op voorbereid. Kijk, ik bedoel, wij hebben natuurlijk gevraagd aan de provincie, wat gaan we eraan doen? Hoe bereiden we ons voor? Nou, er is gezorgd voor uitgiftepunten van afrasteringen enzovoort. Dus wat dat betreft is er wel wat gebeurd. Kijk, zojuist hoorde nu ook in het filmpje dat er gezegd wordt van oké, wat wilt u? Ja, wij zijn er een pertinent voorstander voor om die wolf te weren uit Zeeland. Die hoort hier niet thuis. Nee, want die hoort hier niet thuis, zegt u. Want dat zal niet iedereen in de Provinciale Staten met u eens zijn, hè? Partij voor de Dieren bijvoorbeeld. Nee, dat mag ook. Hè? Ik bedoel, we mogen van mening verschillen. Maar bedoel, volgens het CDA hoort hij hier niet thuis, hij of zij. Maar nog heel even, hè? Want we zagen in het filmpje inderdaad, als u zegt van nou, hij hoort hier niet thuis, we moeten hem weren. Hoe doe je dat dan? Want ja, met die kleine rasterhekjes en die niet heel veel rasterhekken die de provincie ter beschikking stelt, kom je er dus niet. Wat moet er dan gebeuren? Nee, kijk, een directe oplossing heb ik daar natuurlijk ook niet voor. Kijk, wij zeggen wel van als je hem probeert te weren, doe dat dan aan de grens van Zeeland. En zet dan op bepaalde plaatsen bijvoorbeeld afschriklinten of wat dan ook weg, zodat hij daar niet overheen kunt. Ik bedoel, er is best wel te bepalen welke plaatsen de wolf aannemelijk de grens over zal steken. Maar als het niet lukt met die rasterhekken, wat dan? Ja, dan hebben we natuurlijk op zich wel een uitdaging. Maar kijk, als er dan al wat gebeurt met die wolf, ja, dan vind ik wel dat wanneer er dan schade optreedt voor veehouders, dan moet die ruimhartig gecompenseerd worden. Dus met andere woorden, als we toch moeten leren leven met de wolf in Zeeland, dan moet er in geval van nood toch een schadevergoeding komen voor veehouders? Ja, er moet dan echt een fatsoenlijke schadevergoeding komen. Ja, en nogmaals, wij blijven van mening dat hij hier niet thuis hoort. Dus weren dat dier. CDA-statenlid Anton Geluk, dank u wel. Ja.
Het is schakelen voor de middelbare scholen die afgelopen zaterdagavond van premier Rutte hoorden dat ze weer dicht moesten. Ze hadden dus 38 uur tot vanochtend om een oplossing te vinden. Hier op het Ostrea Lyceum in Goes bijvoorbeeld gaan examenklassen door en mogen ook kwetsbare leerlingen naar school komen. Maar alle andere lessen zijn deze week geschrapt. Anders hadden de docenten alles om moeten gooien voor een paar dagen les tot aan de kerstvakantie. Maar mijn inschatting was om die hele dag voorbereiding het personeel weer zo zwaar te belasten voor 3 dagen, dat dat niet proportioneel is. Het is moeilijk wennen aan opnieuw lege gangen en lokalen. En een lege school is zelfs een beetje naargeestig, vind ik wel eens. Weet je, dan loop je er rond en dan galmt het een beetje. En nee, zonder leerlingen, zonder personeel is het gewoon een gebouw en de mensen maken het de school. Het Ostrea Lyceum gaat later bekijken hoe de lessen er na de kerstvakantie uit gaan zien. De Zeeuwse Bibliotheek helpt mensen bij het maken van een online boosterafspraak. Soms kom je er telefonisch bij de GGD niet doorheen en dan moet het dan online, maar dat lukt niet iedereen. En je belt de huisarts op en de assistenten, die weten het ook niet. Het zal wel komen, maar dat vind ik zo vaag. We hebben bijvoorbeeld de afgelopen weken wel gemerkt dat veel mensen die in aanmerking kwamen voor die boosterprik graag hulp willen hebben bij het maken van een afspraak. Omdat ze er zelf met hun DigiD niet uit konden komen. Mensen die naar de bibliotheek gaan voor hulp doorlopen de inschrijving stap voor stap samen met een medewerker totdat ze een boosterafspraak hebben staan. De politie en Zeeuwse burgemeesters willen tijdens de jaarwisseling zoveel mogelijk agenten op straat, hebben ze aangekondigd. Door de lockdown en het vuurwerkverbod mag er bijna niks. Nou was dat vorig jaar ook zo, maar toen was het in december toch nog onrustig soms. Er komt nu een samenscholingsverbod in een deel van Arnhemuiden en rond de jaarwisseling plaatst de politie in verschillende plaatsen ook extra camera's. Daarnaast zijn zwaardere straffen aangekondigd en hebben tientallen bekende raddraaiers al een waarschuwingsbrief thuis gehad. Ze is verhalenverteller en poppenspeler van beroep, maar nu fungeert ze als kinderoppas. Lappie Lapstok uit Aardenburg probeert zo wat bij te verdienen. Want voor artiesten zoals zij zijn het nu slechte tijden. Ze probeert de moed erin te houden, maar soms valt het haar zwaar. Want het is niet bepaald de eerste lockdown die ze mee moet maken. Ja, je hebt veerkracht en je probeert positief te zijn. Maar ik doe het met plezier. De kinderen zijn er nu, maar het moet soms wel uit mijn tenen weer komen. Ja, voorlopig past ze 2 dagen in de week op. Maar ze heeft nog meer plannen om de lockdown door te komen. Verhalen vertellen aan huis bijvoorbeeld. Eind van de zomer kwam een droom voor Corné de Koning uit. De Paralympisch roeier uit Kloetingen won een medaille op de Spelen in Tokio. Het was geen goud, maar zilver. En ook al is hij nog steeds blij met zijn prestatie, hij wil nog 1 keer voor het allerhoogste gaan. Maar dat is nog een hele uitdaging. Corné de Koning schrijft eind augustus geschiedenis. Samen met Annika van der Meer behaalt hij de eerste Nederlandse roeimedaille op de Paralympische Spelen ooit. Ik had ook wel vrij snel door van, weet je, we gaan sowieso met een medaille naar huis vandaag. En uiteindelijk was het dus gewoon een nummer 2. Dus toen de Chinezen die dus eigenlijk in elkaar stortten en eigenlijk het laatste gedeelte van de race gewoon, voor hen was de race net iets te lang. Ja goed, en voor jezelf krijg je dan toch wel een bepaald gevoel van adrenaline. Het is uiteindelijk gewoon dat ik simpelweg de call achter me kreeg vanuit Annika van, goh, alles geven, maximaal en we kunnen die Chinezen pakken. Dan is al bekend dat dit de laatste race van dit duo is. Van der Meer stopt en de Koning moet dus op zoek naar een andere partner. Maar ja, een nieuw teamgenoot is niet zo makkelijk gevonden. De klasse waarin ik roei is de PR2-klasse. En dat betekent dus dat we enkel gebruik maken van onze rug en armen. Dus in dit geval zou het bijvoorbeeld dus heel handig zijn als deze persoon bijvoorbeeld een mobiliteitsbeperking heeft aan een been. Het zij dat een amputatie of het ontbreken daarvan, waardoor het dus niet per se heel mogelijk is om een roeihaal te maken met het volledige lichaam, dus met de benen erbij. Alleen kan hij niet meedoen aan de Spelen. Paralympisch heb je gewoon voor het roeien een bepaald programma. Daar zijn een aantal boten in uitgeschreven. Dat is voor onze klasse, dus de PR2-klasse, is daar uitgeschreven als boottype de gemengde dubbel 2. Dus de dubbel 2 waarin ik uit ben gekomen ook de afgelopen jaren. En de skiff, dus de eenpersoonsboot, is niet opgenomen in het Paralympisch programma. Dus al zou je willen, je kan daar niks in je eentje beginnen? Nee, helaas niet. Ondertussen heeft de Koning nog zat om zich op te richten. En uiteindelijk is ook gewoon mijn doel om nu gewoon nog een jaar in ieder geval heel hard te kunnen trainen.
En ja, kijken of ik simpelweg ook gewoon in staat ben om eventjes wat, ja, juist ook voor in de eenpersoonsboot gewoon wat tijden neer te kunnen zetten. Ja, die eigenlijk gewoon simpelweg voor een hele lange periode hopelijk de boeken ingaan als zijnde records. Maar ja, de Paralympische Spelen van Parijs over 3 jaar blijven lonken. Dus is de hoop bij de koning groot dat hij een nieuwe partner vindt. En dat hij voor nog zo eentje kan gaan. Maar dan een gouden. Op wat motregen hier en daarna waren er vandaag veel opklaringen. De temperatuur was gemiddeld 6 à 7 graden. Vannacht daalt die temperatuur tot het vriespunt. En dan kan het in combinatie met mistbanken wat glad worden hier en daar. Het is een beetje oppassen dus. We gaan een paar koude dagen tegemoet. En tot zover deze Zeeland Nu. Meer Zeeuws nieuws ziet u op onze site. Nog een fijne maandagavond en tot morgen.